wordt vandaag wel in het zonnetje gezet. Ik ben aan het heken skiën, maatje. Nou, ik doe dat voor de tomaat in Belgium. De tomaten komen aan die haken te hangen. En wat vind je van dit werk? Grandioos werk. Ik heb er geen andere woorden voor. Ik zit altijd naast David haken schoon te maken. Hij gaat altijd goed met mij om en als ik een haak laat vallen, dan raadt hij die haak op. En hoe lang werk je jou hier al? 10 jaar al. Dus dit hier is een soort van jubileum, het is feest. Ja. Ik ben een beetje spastisch in het ziekenhuis geworden. Ik heb, toen ik 5 jaar was, het eerste auto-ongeluk gehad. Toen lag ik 2,5 jaar in het ziekenhuis. En toen ik 25 was, kreeg ik weer een ongeluk. En nou binnen er wel mensen die het wat vervelends maken in hun leven. En die binnen er nou helemaal net meer vrolijk. Hoe kun je dat jou zo vrolijk blijven? Nou, ze zeiden in het ziekenhuis altijd, jij bent een wonderkind. Je leeft maar 1 keer en je moet er van maken wat je ervan maken kan. Bedankt. Hoe lang ging je nog trom aan dit werk? Want je doet het nou al 10 hier. Nou, zolang ik kan, doe ik het nog. Zolang ik hier kan blijven. En zolang ik nog goed kan. Ik mag graag werken. Het zijn Indiaanse troostpoppen. Van vroeger uit, de Indianen die als er een poppen geboren waren, knipten ze een stukje uit hun tafelkleed of lekken of uit de jurk van de mem. En met heel hun hart creëerden ze een pop. Om zo de verbinding van bandje naar mem mooier te maken. Ze konden de mem rustig bij het bandje bij, want die vernam de leefde van de mem. En op die manier ga ik dus ook de pop maken. Met heel mijn hart creëer ik een pop en lees ik daar leefde in vast. En zij juist is ook draagt een pop oor, met heel die hart en er zit er leefde in, bezielst om als het ware. En dat is fijn, verzachtend, troostend, beschermend. Elke pop had zijn eigen kleur en dat had ik wat uit de stralen. En daar ben ik altijd heel blij van. Deze roze popjes staan voor mij voor een nieuw stukje, een geboortepop. En dat hoeft net alleen dat er een bandje geboren wordt, maar ik nieuwe dingen worden geboren terug te denken van ik wil nieuw werk of iets oors, nieuw huis. Naar je start van een leefde en daar staat deze pop voor.
Voor mij is dat ook om mensen wekker te schotsen qua kleur. Want door elk mens reageert op kleur, maar ook op gevoel, op emotie. Dus het is eigenlijk, de pop spiegelt de persoon zelf. En dan, het is altijd passend. Dat is het leuke ervan en het bijzondere. En daar sta ik zelf dan ook nog wel heerlijk van te genieten. Ik denk van yes, die is weer blij. En die gaat noffelijk naar huis, mijn goed gevoel. Ja, mijn passie is de natuur, is binnen edelsteen, is kleur, is symbolieken. En van daaruit werk ik. Vanuit mijn buik, vanuit mijn hart, vanuit mijn holle, vanuit mijn hele lief. Hoe reageren mensen hierop? Had ik nog nooit bij stilstaan eigenlijk. Ik vind het fijn om oors te wezen en ik vind het ook heerlijk om als een schipje mee te huppelen in een massa. Maar ik viel me het fijnste dat ik er een beetje buiten sta en dat ik daar huppel en genieten kan. Tuurlijk denk ik er wel om, want als ik ben en dat die net het mikpunt worden van hilariteit. Dus daar waak ik voor. Maar ieder had zijn vak. En dit is mijn.